Marie, Jane, Richella en Laurie. Vier Fearless Chicks dagen vooruit in de Woolly Girls. Zij doen alles wat jij nooit zou durven. Tempo helemaal echt overal. Welkom Woolly Girls. We zijn vandaag in Overberg bij Outdoor Park van Sport Totaal. Welkom. Het is vandaag een finale challenge. Dus vandaag wordt er bepaald wie zichzelf nou een echte Woolly Girl mag noemen. Het is wel een ander soort finale dan de voorgaande keren. Want we hadden natuurlijk dit seizoen geen puntentelling. Dus de finale challenge geldt dus al voor vandaag. Ik ben heel erg benieuwd. Het wordt een hele actieve finale challenge. Wat jullie ook wel gewend zijn. Maar ik ben natuurlijk nu wel benieuwd. Wat denken jullie dat jullie gaan doen? Ja, dus met water. Water, hoogte, land, een soort survivalbaan. Ik zie dus echt zo'n heel parcours daar. Mm-hmm. Dus ik denk dat we echt actief een parcours moeten afrennen en dan op tijd of zo. Vandaag is de grote dag, de finale. Hier gaat het om. Ik ga mezelf bewijzen. En ik ga hem ook nog eens even winnen. Voel het aan mijn water. Lieve Woolly Girls, de challenge die luidt als volgt. Daar verderop zien jullie twee aquaballen liggen. Die worden zometeen gevuld met lucht. Lekker warm. Die gaan zometeen over het water heen lopen door plaats te nemen in de aquaballen. Het is bloedheet. Ja, het wordt alleen maar heter. Ja. Het wordt alleen maar heter, inderdaad. Geen zuurstof. Ik zo'n plastic bal. En ik weet dat een aantal van jullie niet echt de sterkste zijn met het vinden van de juiste balans. Ik kijk niemand meteen direct aan, maar dat weet ik wel. Jullie gaan zo meteen tegen elkaar. En de Woolly Girl die als snelste het parcours weet af te leggen, die wint deze challenge. Ik heb hier vier kaartjes met nummers daarop staan. En het nummer bepaalt tegen welke Woolly Girl jij zo meteen deze challenge aangaat. Spannend! Ja? Het lot bepaalt. Ik ben ook zo slecht tegen. Het lot bepaalt. Alright, Marie. Oké. Okay. Oh. Wat heb je al een naam? Laurie. Richella. Nee, ja. Deze is voor jou. Ja. Draai maar om. Nummer 1 is voor Marie. Nummer 1 is voor Jane. Dat betekent Marie gaat tegen Jane. Het liefst wat ik niet zou willen is tegen Jane. En tuurlijk moet ik dan tegen Jane. Altijd. Het is gewoon niet meer zo spannend om tegen Marie te strijden. Het is gewoon, ik win altijd. Hey. En Richella gaat tegen Laurie. Lekker die twee tegen elkaar. Fucking chill. Richella en ik zijn gewoon alle twee van die logge koeien die helemaal niet vooruit komen. We kunnen niet lopen. Lieve Woolly Girls, het is de finale challenge. Jane en Marie, jullie mogen gaan beginnen. Neem plaats. Ik wens jullie heel veel succes. Ja, ik ook. Kijk die liepie. Oh! What the fuck? Kom is dit man? Oh. Je kan niet staan! Hoe ga je de fuck ga je hier staan? Jezus. Marie en Jane, het is echt moeilijker dan het lijkt. In 3, 2, 1, succes! Oh, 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 dit is echt heel kut. Oh, oké. Okay, yeah. Ja, ik zie Jay gewoon opstaan en ze is gewoon bijna op de helft van het parcours. En ik begin te rennen en te rennen. En ik denk, nou, dit ga ik echt niet meer winnen. En terug, en terug. En terug. Lekker, lekker, Marie. Lekker, Marie. Mij gewoon in. Zij bij dat ze een keer iets vindt. Oké! Oh, nou, die zag ik niet aankomen hoor. Wie had dit gedacht? Ik, geen conditie. Jane, soldaat die hier plat op het water ligt. Even serieus. Ik heb van jou gewonnen, bitch. Door, door, door! En de tijd is gestopt. Oké, okay, klik. Dan mag ik dat eerst uit. Oh, het was zo
ik kom echt gelijk uit. Ja, het was heel zwaar. Ik ben nog gewoon buiten adem. Oh, jeetje. Lucht, jongen. Hoe was het? Zo, ik ben helemaal... Hoe voelt dat als je daar binnen in die aquaballen staat? Ik wil zo hard rennen, maar het lukt niet. Nee. En op een gegeven moment wordt het een beetje vochtig erbinnen. En dan glij je weg. Het is zo ontzettend moeilijk, want je hebt gewoon geen balans. Je hebt geen evenwicht. Ik ben al niet zo goed met evenwicht. Dus echt, het draait echt allemaal om de balans. Het draait om balans. Ja. Oh, nee. Ik lig als een soort kuikentje zo in mijn vruchtwaterzak ei. En ik denk echt, oh my god, ze moeten heel gauw opschieten met opblazen, want ik krijg geen adem. Richella en Laurie, jullie hebben kunnen zien bij Marie en Jane dat het lastig is om je balans te houden. Ik ben heel erg benieuwd hoe het jullie zo meteen afgaat. Ik kijk er in ieder geval naar uit. Ik ga daarom aftellen. In 3, 2, 1, succes! Ja! Wow! Oh my god. Kom maar! Let's go! Lekker! Kom maar! Ik zak in elkaar. Het voelt alsof ik 3 liter vodka heb gedronken. Hoe ga ik hierin bewegen? Oh, dit is wel heel spannend. Het gaat echt niet. Kom maar! Ja! En terug! Oh ja! En dan botsen we tegen elkaar aan. En dan probeer ik echt oogcontact met te maken van bitch, verdrink, ga weg. Dit is mijn moment, mijn dag. Kom maar door! Kom maar! Probeer te staan, Richella! Kom maar, Richella! Juist! Oeh, dat zijn ze! Kom maar, de laatste meter! Het is er! Op het moment dat ik de finish haal, heb ik zo weinig lucht dat ik alleen maar denk... Heb ik gewonnen? Ja! Kom maar! En de tijd is gestopt! Leven we nog? Hup. Alles, ja! Gaat het? Fucking zwaar. Hallo? Die rits gaat open en er komt zuurstof in mijn longen. Ik mag eindelijk die bal uit. Calimero is vrij. Hooligirls, ik zie dat jullie het zwaar hebben gehad. Zacht uitgedrukt, ja. En ik zie dat jullie hebben gestreden. Waarom hoor ik hem maar? Dit was het zeker niet. Nee. Dit was het zeker niet. Ah, nee! Joh. Het is nog niet eens de helft. Godverdomme. De helft niet? De echte challenge die jullie te wachten staat. Oh my god, Oshima, nee. Zijn jullie een beetje warm gedraaid? Nee. You a bitch! Wat een gezeik. Finale challenge. We hadden het inderdaad kunnen weten. Echt, we vertrouwen weer op je woord, maar nee hoor. Dit is het natuurlijk. Niet. Surprise! Ik denk lekker, we zijn klaar. Maar er is natuurlijk een twist. En ik... Fuck. Dan gaan we door met het volgende onderdeel. Ik begin allereerst even met jullie tijden. Laudi, jij bent als laatste geëindigd met 1 minuut en 40 seconden. Dat is best snel. Dat vind ik ook heel snel. Naar mijn gevoel ging het veel langzamer. Ik 12 minuten bezig waren. Richella, jouw tijd was 1 minuut en 22 seconden. Nice. Daarmee ben je geëindigd op de 3e plek. Ah, dat is wel jammer. Jane, jij bent geëindigd op 1 minuut en 8 seconden. Wat? Ongelooflijk. Ja, jij hebt al 1 minuut. En Marie, jij bent als enige onder de minuut geëindigd met 53 seconden. Wow. Nee, niet. Okay, en ik heb geen conditie. Ja, nee, maar je had wel peper in je bil, denk ik, of zo. Want je ging op een gegeven moment gewoon, je ging echt als een gek. Hier hebben ze nog nooit iemand onder de minuut gehad. En wie heeft dat gedaan? Je meisje Marietje. Nee. Zo, ik zweet, jongen. Jij bent de winnares van het vorige onderdeel. En dat heeft toch wel wat gevolgen voor dit onderdeel. Voor jullie zien jullie een aantal touwen liggen met knopen. En die knopen die gaan jullie zo meteen losmaken. Hiervoor zien jullie appelstroop, babyolie en vaseline. De winnares, die krijgt de meeste knopen. Godverdomme. Ik zat op te tellen. Ja, die heeft er 10. Ja, die heeft er 11 en maar die heeft er 8. Lullig. Ik heb fucking erg mijn best gedaan op het water. En omdat ik gewonnen heb... Krijg ik nu strafpunten? De meid dacht gewoon dat ze gewonnen had. Nee. Je mag lekker de meeste knopen uit elkaar gaan halen. En daar ben je niet goed in. Jammer. Wat gemeen. Maar, er is een maar. De overige hooligirls,
die gaan hun handen insmeren met of appelstroop of babyolie of vaseline. En dat hoeft Marie niet te doen. Ook bepaalt Marie wie wat krijgt. Ik zie je weer lachen. Lichtjes. Ja. De hoodie girl die als snelste de knopen los weet te maken, die wint dit seizoen van de Hoolie Girls. Ik zie spanning, ik zie concentratie bij jullie. Maar ik kan nu alles nog goed maken. Sterker nog, ik kan nog winnen. Marie, ik kijk jou aan. Wat heb je voor Jane in petto? Vaseline. Vaseline. En het wordt heel goed insmeren. Ik ga er echt op letten. Ja, dat is prima. Yes? Oké. Let's go. Juist. Zo. Dat kind is zo stupid. Vaseline is juist glijdend, waardoor de knopen veel makkelijker losgaan. Duh, science. Michelle, Laurie, sorry, maar ik weet dat er twee andere bakken staan, maar vaseline lijkt me echt het kutst. Dat is duidelijke taal van Marie. Ja, kut. Slim. Nou, handen erin. Kut, op mijn hele kleren. Meer, meer, meer. Oh, dat is echt lekker, man. Hutsakee, dat is hem. En jij ook lekker je handen erin, Michelle? Juist, nog meer. Oh, wacht voordat maar. We beginnen, lieve Hoolie Girls, mag ik nog één keer jullie handen zien? Yes, Marie. Jij hoeft je handen niet te laten zien. Oké, okay, zijn goed ingesmeerd. Het is jullie laatste challenge voor dit seizoen. De Hoolie Girl, nogmaals, die als snelste de knopen weet los te maken, die wint dit seizoen. Ja. Zijn we er klaar voor? Ja. Marie, Jane, Laurie en Richella, heel veel succes. Let's go. Hey, wat een klerenwijf ook, hè? Mag ik niet? Mag ik zit het helemaal in te smeren op mijn harsen. De eerste knopen zie ik al loskomen. Oh, het zit heel strak. De tweede zie ik ook al loskomen. Wat een gezeik, joh. En Marie die gaat op een tempo. Ja, tuurlijk. Snap je? Help! Niemand heeft gezegd dat ik mijn mond niet mag gebruiken. Dus ik neem een hap van de touw, maar er zit fucking veel vaseline op. Gadverdamme. Kom maar, tempo, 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 meiden. Jullie gaan lekker. Oh, Jane gaat ook op een tempo. Deze is ook dubbel. Ja, oké, okay, Jane. Oké, okay, ik zie je. Ik zie je. Oh. Okay. Oh, dubbele knopen. Dit is zo kut. Ga door, meiden. Ga door. Lekker bezig. Michelle. De laatste knoop zie ik. Het gaat tussen Marie en tussen Jane. Het maakt mij niet uit hoe erg mijn gezicht in de vaseline zat. Ik ga deze challenge winnen. Het gaat tussen Marie en tussen Jane op dit moment. Soldaat aan mij! Soldaat! Hier! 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 Soldaat! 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 Deze vrouw, je wacht. Je wacht. Ja, ik heb gewonnen. Soldaat! En de winnares van dit seizoen is Jane. Gefeliciteerd. Wow. Gefeliciteerd. Ja. Maar dit is sowieso niet eerlijk. Je was heel, heel, heel close. Van het seizoen. Ik had 11 knopen. Ik heb vaseline in mijn neus. Dus ik vond het wel een beetje oneerlijk. Maar goed. Iris Borini. Hey, gefeliciteerd. Je hebt een paar knopen eruit kunnen halen. Kind, je hebt de rest amper gewonnen. Wat een bullshit. Jane, je hebt niet zo heel veel challenges gewonnen dit seizoen. Voorgaande seizoenen wel, dit seizoen niet. Jane, wat gaat er door je heen? Team Jane, dit is voor jullie. Soldaat! Soldaat! Ik vind eigenlijk dat Richella had moeten winnen, want die heeft het meest gewonnen afgelopen seizoen. Dan Marie, dan ik en dan Jane. Maar het is helemaal omgedraaid en Jane is de terechte winnaar dan niet. Ik heb zo fucking veel gewonnen dit seizoen en dan haal ik de finale gewoon niet. Gewoon een stom touw met een paar knopen en dat verpest alles. Gefeliciteerd! Richella, ja. En dan kijk ik jou aan. Ja. Want het is ook wel een bijzonder moment. Ja. Toch wel gek ook wel. Ja. Want, ik had er iets leuker bij willen staan. Ja, maar... het is jouw allerlaatste aflevering. Ja. Het is jouw allerlaatste aflevering. Ik ga nieuwe dingen doen. Waar ik heel veel zin in heb. Dus ik moest toch een keuze maken. Dus ik heb ervoor gekozen om te stoppen. Maar ik heb het wel. We hebben het 2 jaar gedaan, bijna. Ja. En dat vond ik echt. Ja. Mooi seizoen om af te sluiten met zoveel winst. Ja. Je hebt ontzettend veel gewonnen dit seizoen. Sowieso getekend voor het leven. Want ik heb laat het zien. Laat hem zien. Laat hem zien. Laat hem zien. Forever. Forever. Ja. Ik heb gisteravond tot 1 uur 's nachts nog een cadeautje voor jullie gemaakt. Oh. Ik heb namelijk deze taart gemaakt. Oh! Ja.
Fucking kutwijn! Dit is echt niks! Wat is dit? Wat zit er in die taart? Het is een banaan wasabi cake. Gadverdamme Richelle, je bent helemaal niet aardig. Je bent een fucking kutwijf en ik haat je. Maar oké, okay, laatste prank moet kunnen. Richelle, ik wil je ontzettend bedanken. Lieve hooligans, kom even bij. Ik wens je heel veel succes met alles wat je gaat doen. Ja, ik wens je heel veel succes met alles wat je gaat echt doen. Echt op! Richelle, ik wens je heel veel succes. We moeten even erbij komen van je taart. Met wasabi erin en noem het maar op. Jane, gefeliciteerd nogmaals. Laurie, Marie. En Jane, ik zie jullie volgend seizoen weer. En ik hoop uiteraard jij thuis ook. Laat even weten hieronder wat je van deze finale challenge vond. En laat ook vooral even weten wat je aankomend seizoen heel graag terugziet. Ik heb een hele vieze smaak in mijn mond. Ik ga even water pakken. Ik zie jou volgend seizoen weer samen met de Hooligirls. Tot dan. Ciao. Bye. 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 No joke. Yes, fuck her. Waar is Jane? Ik zweer het niet. Pak haar! Even serieus, zei je. Nee! Ah, pak haar!